Hallo, wir sind hier von der War an Strickland, von der ist Juni, der 10. Von der will ich mal was merken, was sie nennen Shish Kebab oder Alambres auf Spanisch oder Souvlakis, das ist Schweinfleisch, ich will das nu marineren. Und dann werden wir das abkühlen backen. So, ich will mal wissen, was ich gebraucht um das Fleisch ein bisschen anweken. Dankeschön. Okay, das war wir dann brauchen. Hier haben wir Schweinfleisch 2 geschnitten. Das ist ein Porkloin. Die kann ich dann so viel Fleisch als gewählen. Hier haben wir dann eine halbe Köffel Olive Oil. Aceite de Olivo. Da haben wir eine halbe Köffel Sojasauce. Wenn die Kernen tippt sind, was nicht so salzig ist. Dann haben wir eine Achtel Köffel Jugo de Limon. Lime Juice. Und da haben wir dann ein Viertel Köffel Mustard. Samt oder Mustaza. Und dann da haben wir dann ein Viertel Köffel Worcestershire Sauce. Und wer da hat, dann ich da noch ein klein bisschen so ein Montreal Steak Spice mag, vielleicht ein Teilöffel oder so. Und das ist optional, weil ihr nicht haben, da braucht ihr nicht. Und hier haben wir ein Teilöffel schwarzer Pfeffer. Die den da machen wir haben und die groven, ich kann mich nicht mehr selbst merken. Ich habe so eine Bolzes am Stuhl und ich mit das selbst schrauben. Und hier haben wir dann noch 2 Teen Chesnick oder Garlic oder Acho. Weil je wel en nog een meer maken. En we gaan. Daar worden we het nu alle toeperieren. En hier zijn de kam neer. En dan werden we het even een vlees. Dankzij. En weet je wat? Ik had juist nog wat peperschoten overgehaald. Die hebben zo'n pimenton. Of wat ze noemen bell peppers. Of klinger peperschoten. Hier zijn de groen en geel en rood en de sippel. Die werd ook opsnijden. En dan wil ik die ook nog van dit marinade. Datzelfde marinade wat ik gebruikte in dat vlees. Die werd ook zo staat aanzuidelen. Dan van stek 2-3 Stunden door een liggen laten en dat vlees bij een omdraaien. Dat het alle dergje zudelt is en daar werden we dat afspekken op zo'n kleine stakjes en daar werden we vlees bakken. Dankzij. Oké, dan hebben we nu dat marinade eruit. Die worden hier zo. Dus dit zit er dan, ik laat het zitten even fijn. En dan weet ik nog zeggen, wem door vielleicht dat te veel citroen is, je hebt eens angst is dat het vielleicht wat te zuur worden en dat is een beetje weinig. En ik zeg maar, merk je dat krijgt, zoals je dat schijn smaakt. Want je dan dat je dat zeeën erzullen, ganz erzullen, ik word nog een lepel van maken. Daar vielleicht nog zo goed aan 2. Maar dat fijn dicht zitten dat. En dan werden we het voor een Stunde of 2 vielleicht stoen laten en dan werden we 4 maken. En weet je, ik wil dat hier wat het grijns ook. Dat willen we ook. Staat meer niet, dat wordt een zeer fijn smaak gaan. Dat wordt dus al goed alle neerjuiten. Ja, een beetje dan hier het vlees. Ja, kijk hem daar. En dan willen we dat alles kopen. En ik wil het niet mixen, dus je ziet, ik wil het niet mixen met dezelfde gofelen met rijst. Dat ik hem apart halen. So, we worden een frisse gofel nemen om de thuis mixen. Je kijkt hem al, dit wordt bloos een zeer fijn smaak geven. Dan wordt dit nu een paar Stunden zetten laten. En dan hier halt, als de stakjes, ik weet deze deel gaan mensen al bloos eiserne, stainless steel. Ik heb thuis ook zo'n, maar hier halt niks. Ik wil stakjes gebruiken om dat vlees en dat rijst abspekken. En ik wil dat nu een stukje woeder leggen gaan. Deze stakjes, dan verbranden niks te leggen en dan spek ik er ook beter af. Zo, dit wordt nu zet. Ik laat het worden van der zeer schijn smaken. Dankzij. We moeten nu leren dat ons vlees is maar een beetje marineren. En dan die tijd waar we hier dan een beetje rhubarber snijden. Ja, den tijd wat we dan leren dat ons vlees en alles een beetje dat marineren, zuidelen. Waar we hier een beetje rhubarber snijden. Dat willen we opsnijden en dan kleine biedekjes en dan lussen en dan gaan we ons wat aanvrieren. En dan gaan we de winter bijbakken en ja, zo staat. Zo staat over het al. Je hebt ook wat dammasje zijn. Woehoe! Je hebt veel meer als de winter snuitschafelen. Oh ja, en dan, ja, en dat geeft zeer fijn het sapselen of vielleicht nog zo een beetje wien, wie weet. Dankzij. En dan geeft het rhubarbervlees neer. Kijk maar dat, dat is zeer fijn. Dan gaan we het afvrieren en dan gaan we het eruit. Zeer fijn.
War aber sehr Fan davon. Da, nu zijn we fertig met den rhubarb. Han stekken 4-5 ijscream aan met geval. Nu gaan we gewoon vlees bakken. Dankzij. Nu wordt het dan gemarineerd. Hebben we lang nu gezet dat vlees. Nu gaan we 4 maken. Ja, dan doen we dat vlees alle abspekken. Dat is dit. Dat wil je ook zeggen gaat weten. Maar voor zo'n mensen moet ze nog helemaal zijn gaan. Dat is wat we dan doen. Viele mensen, zoals ik eerst al zei, die hebben van stainless steel. Maar hier bij hem strak houden we van niks erin, dan doen we met hout. Ja, ze staat en dan merken we dat hier alle val, kraakt ze staat en dan worden het alle vorig merken en dan gaan we vlees bakken. Oké, dan zijn we nu uit om vlees opleiden en grains opleiden. Daar zijn de shish kebabs of de alambres. En daar hebben we dat grains opgespekt. Als je de gleichen grains, als je gleichen niks, dan denk je bloß support en dan kan je dan nemen zoveel ze wel. Maar ja, nu willen we dat op ons Strukland barbecue vleesbakken en opleiden. Dankzij. Oké, Strukland barbecue, hier hebben we hem gewoon. Cool, zijn bolrijd. En daar willen we vlees opleiden. Oké, we gaan ons Strukland barbecue hier nu hem gaan. En nu willen we... kijk dat hier. Ai, caramba. Maar je dat rekenen kon, ik wens je kon dat rekenen. Kijk dat hier. Dat was zeer fan. Zeer fan. Ik wens je ook alle een schijnende middag. Daar willen we het eenmaal aandraaien, maar zien wat het is zet. Kijk hem mal af. Daar had ik 2,5 stunden gemarineerd. Hij is heel, die kijk hem mal daar. Nu heb ik er maar van dit. Oh. En bloos dat rekken alleen. Ja, daar had ik 2,5 stunden ingezet. Ik hoop die proef nou ook. Zeer fan. En nu hebben we nog dat grains hier nog nap hier gesteerd. Ja, dit is Strukland barbecue, dit is gewoon vleesgerechtelijk fan. Nu kijk je maar daar. Zeer fan, nu hebben we het houden. En we gaan hier nog een beetje marineren bij je houden wat van dat vlees. Dat wordt dan allebei een beetje even juiten. Dat staat. Nou, ik blijf maar in de huid. Dat staat weer een vlees. Zeer fan. Maar dat zet schijnen nu, maar gewoon einfach opjanstig worden. Zeer fan. Daar, kijk maar daar. Er staat niet in stromend beeld. Merk dat ook. Dat wordt je dat weer zijn. Oké, ik geloof we zijn right. Het grains is het laatste wat erop gaat. Dat wordt dan. Kijk maar dit. Nu wordt het hier in deze groep nemen. En wie hem dan interesseert, dat is Strukland barbecue. Dat is goed voor 5 mensen, of vielleicht een beetje meer, of plus voor 2, weer plus er 2 zijn. $100. Dat is zeer fijn. Dat kan je met hout of met kolen broken. Dat kan je niet zijn voor dat schaf. Dankzij. Oké, nu kijk je maar wat het zit. Nu houdt het smaak hoor. Dit hat geschmeckt. Schmeckt sehr schön. Proef dat ook. Ik geloof niet dat die worden disappointed zijn of versteld even. Dat kan je eten met rijst, of met eetzakken en schmoonvat, of met schobelen. Zoals je wel. Schmeckt alle zeer schön. Ja, merkt dat ook. Ik weet wat je niet leid worden.